Zo net hebben we de feestelijke viering gehad van de sacramentsprocessie. Eens in het jaar in de katholieke liturgie wordt God heel bijzonder geëerd voor het sacrament van de Eucharistie, waar Christus lichaam en bloed ons tot kracht en sterkte en genade is. En dat doen we dan heel feestelijk eens in het jaar. Eens in de twee jaar hebben we dan dat we dan het ook met een grote processie door een paar straten dan houden. Het is om God te danken dat Hij ons sterkt, ons zegent, met ons is in de heilige communie, in het lichaam en bloed van Christus. Geef ons dan zonder zonden of vlek. Vroeger, mijn moeder vertelt me bijvoorbeeld, toen ze jong was, toen heeft ze zelfs ook nog naar de Eerste Heilige Communie met haar mooie communiejurk mogen meelopen. Toen werd het ieder jaar gehouden van de kathedraal door de Monsieur Wulfingstraat. En dan werd op het terrein van het NGVB sportveld, werd dat dan een grote viering gehouden. Toen is het een aantal jaren in de 70, 80, 90 jaren een beetje in verval geraakt. En toen hebben we weer de 6 jaar geleden de draad weer opgepakt. Heer Jezus, brood des levens, Gij voedt ons in de Eucharistie. Zegen alle zieken en bejaarden. We doen het om de 2 jaren, omdat we het nu groter doen dan het vroeger werd gedaan. We betrekken alle parochies, we betrekken mensen van binnenland, de districten en de stad. En dan is het een beetje veel als je ieder jaar zo'n grote processie dan moet organiseren. En vandaar dat we het dan om het jaar doen. Heer Jezus, brood des levens, zegen al onze jongeren en leid hen op wegen van geloof en liefde. Iedere keer zijn er meer mensen, ook nu. We hebben nu in die grote tent buiten ook gezet. En die was ook helemaal vol. We merken dat er mensen ook vanuit de districten bussen organiseren in de afgelopen 2-3 weken. Om zo ook erbij te kunnen zijn. En we zijn daar heel erg blij om. Dat is eigenlijk ook een beetje de bedoeling. Dat we ook in deze moderne tijd toch dat geloof koesteren. Dat we samen in Suriname laten merken aan elkaar dat wij geloven in God.
Mogen zijn naam ons kracht schenken en zijn liefde ons leiden.